Goedenavond, maandag 21 april, tweede paasdag. Een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag en ook het korte weerbericht. Niet naar de woonboulevard op tweede paasdag, maar naar de motorwinkel. In Goes was vandaag een druk bezochte paasshow, want de belangstelling voor motorrijden blijft toenemen. We merken vooral sinds corona eigenlijk dat er steeds meer mensen zijn gaan motorrijden. Ze hebben eenmaal de hobby ontdekt en stoppen er dan vaak niet meer mee. Voor corona verkocht de winkel jaarlijks zo'n 700 motoren. En dat is na corona gestegen naar zo'n 1200 motoren per jaar. Ook motorrijders merken dat de populariteit is toegenomen. Omdat ik het zelf leuk vond en niet omdat corona er was of zoiets. Dus je merkt wel dat het steeds drukker wordt, want je bent constant aan het zwaaien. Maar ja, dat is wel alleen maar leuk, toch? Aan de ene kant goed, aan de andere kant vind ik het eigenlijk wel weer jammer dat er zoveel motors zijn. Die Hilux bijvoorbeeld, die maken zoveel herrie. Er worden wegen afgesloten en dat vind ik eigenlijk jammer. Meer motoren op de weg betekent ook meer kans op ongelukken. Daarom werd er vandaag extra veel aandacht besteed aan veiligheid. Dus we hebben bijvoorbeeld bandenprofiel meten, dB-meting. Dus ook om te zorgen dat het geluid bijvoorbeeld niet te gek wordt. Dus er zijn nog wel meer dingen die we vandaag doen om echt het veilige rijden heel mee te nemen. En wie veilig thuis wil komen op de motor moet dit niet proberen. Laat dat maar over aan de professionals. Meer dan 3400 mensen hebben hun steun inmiddels betuigd voor het ambachtscentrum in Goes. Hier in het centrum worden workshops gehouden in vervlogen ambachten. Op deze hartjes zetten bezoekers hun naam en hopen ze dat het ambachtscentrum niet zal verdwijnen, nu er nog steeds geen nieuwe locatie is. Dit pand is namelijk van de gemeente Goes en verhuurt het vanaf september aan een andere partij. En bijna 40 jaar moet het ambachtscentrum Goes hier dus weg. Wij moeten weg en dat is onbegrijpelijk. Heel jammer, maar vooral onbegrijpelijk. Dat de gemeente in mijn ogen zo'n blunder maakt. Want er is nog geen nieuwe locatie. En ook de gemeente Goes weet zelf niet waar het ambachtscentrum kunnen huisvesten. Ze mogen hier in ieder geval nog een half jaar blijven. Maar dat is ook het maximale. Bezoekers voelen het al aankomen. Het is over. We hebben af en toe mensen die staan hier gewoon in tranen. Zo van dat dit weg kan. Hoe kan dit? Dus ja, dat horen we continu. Ja. Dat ze het niet begrijpen dat dit weggaat. Zo'n pareltje, dat doe je toch niet weg. Zo staan er in de schuur deze nagebouwde monumentale voorgevels, die inmiddels ook alweer 40 jaar oud zijn. Het ambachtscentrum doet een oproep en zoekt een schuur of gebouw waar ze naartoe kunnen. Dat moet gewoon goed komen. Er zijn natuurlijk meerdere mensen die ook, wat dat er gaat, veel geld hebben en het ons wel gunnen. Dus alleen moet je die net te pakken zien te krijgen. Dat is het probleem. Ja. Maar we doen ons best. Heel hartelijk welkom allemaal namens de werkgroep Passie voor Terneuzen. Ze genieten nog steeds na van de Passion in Terneuzen. Het muzikale paasverhaal dat daar dit jaar werd opgevoerd. 10 kerken hebben de uitzending aangegrepen om samen activiteiten rondom de Passion te organiseren. Ook al was er wel weerstand tegen de uitzending vanuit sommige kerken. Nou, binnen de kerken of binnen de werkgroep ook wordt daar verschillend over gedacht. Binnen de kerken ook natuurlijk. Maar de andere kant is dat je kunt zeggen van, nou, we vinden het niet fijn of we vinden het te groot. Maar het is wel een hele mooie kans om het evangelie te delen. Ja, persoonlijk, ik zou er ook niet half Nederland voor doorrijden. Maar nu het hier is, dan is het uitgelezen kans om de mensen die daar voor het spektakel zijn, om ze ook mee te geven van, weet je ook waarvoor je hier bent en waarom dit spektakel er is überhaupt. Vandaag was het laatste Passion-evenement. Een paasbrunch in de Grote Kerk. Terneuzen is, vind ik, heel goed op de kaart gezet. Ik vond dat ze hele mooie liederen erbij hadden dit jaar. Ik vond alleen dat ze een beetje te weinig aandacht besteden aan de opstanding. Ten slotte de kern van het paasfeest. Dat is de kern van het paasfeest. En dat vond ik dat er eigenlijk te weinig in terugkwam. Maar voor de rest geen onovertogen woord. Ik ben Zoe, ik ben de buddy van Sian. Ik ben Jean. En samen doen wij mee aan het project Wereldmeiden. En dat project brengt al sportend Zeeuwse meiden samen met meiden uit de noodopvang in Goes. De 18-jarige Jiaan is een jaar geleden uit Irak naar Nederland gekomen. En elke zaterdag volgt ze nu volleyballessen. Ik hou van volleybal heel en ik vind het heel leuk. We zijn met een hele grote groep meiden eerst inderdaad allemaal verschillende sporten gaan proberen. Hier zat zwemmen tussen, dansen, atletiek, hockey, tennis, noem het allemaal maar op. Jan de keuze was er wel heel snel in, die wist echt gelijk vanaf het begin, ik wil volleyballen. Dus daar heb ik er toen ook mee in begeleid.
Siaan is dankbaar dat Zoe haar buddy is. Ik ben uit Irak en ik begrijp heel niet de Nederlandse mensen. Je leert eigenlijk heel veel nieuwe dingen van elkaar, ook vanuit haar cultuur. Maar ze leert ook dingen hoe wij het hier zo doen. Dus dat vind ik wel heel leuk. Het project duurt in totaal een half jaar. De deelnemers kunnen daarna zelf kiezen of ze samen blijven sporten of niet. We hebben vannacht regen gehad en er viel 3 tot 7 mm regen. En in Zierikzee kwam het tot maar liefst 10 mm. Plaatselijk was er ook wat nevel en mist. En de bewolking en die vochtigheid die trok in de loop van de ochtend weg en vanmiddag kwam de zon geregeld tevoorschijn. Zodat het met 15 tot 17 graden nog prima weer voor een terrasje was. Wel zagen we in de loop van de middag een paar lokale regenbuien tot ontwikkeling komen. Maar die bleven dus wel erg plaatselijk. En vanavond en vannacht is het dan ook alweer rustig en droog met enkele opklaringen. En lokaal kan er misschien opnieuw wat nevel of een mistbank ontstaan. Morgen is er weinig wind. Er is ook weinig op de weerkaart aan de hand. De zon die schijnt geregeld en het wordt ongeveer 15 graden. De kans op een bui is vrij klein. In de loop van de middag steekt er een zeewindje op. Woensdag en donderdag krijgen we te maken met meer neerslag en ook vaker buien. Maar de vrijdag verloopt dan weer beter en ook wat warmer. En met het weerbericht zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu op deze tweede paasdag. Meer nieuws op onze site, app en de socials. Ik wens u nog een hele fijne avond.